is het Dio hier. Het is augustus, mijn maand. Ik zit lekker in mijn vel. Ik ben hier bij Villa Thalia, Kindelisha. We gaan kijken of de mensen scherp zijn. Zijn ze dronken of niet? Let's go. Ah mensen, ik sta hier met Sig Michael. Mike man, hoe is het man? Hij is hier nog steeds in dit en dit. Ben je al een tijdje hier? Hij is hier, Serbo, Sakawa, toen zijn ik friends. Hoe is het sfeer? Hij is wel zijn ding, man. Voor wie ben je hier eigenlijk? Voor bepaalde artiesten? Ik ben hier voor mijn homies, maar je weet toch, toen zijn. Oké. Ik heb een vraag voor jou. Misschien 2 vragen. Ik ga kijken of je scherp bent. Ja? Ja, we gaan kijken. Je bent wel eerlijk, Hij is hier gewoon lachen. Oké. De eerste vraag is... Althans, noem 3 steden in Curaçao. Wat? Noem 3 steden in Curaçao. Hé, wacht, zeg nog een keer. Noem... Je hebt Curaçao zo? Noem 3 steden in Curaçao. Willemstad. Zeg? Echt? Ja, Willemstad. Nog 2. Bandebo. Curaçao heeft maar 1 stad, dat is Willemstad, man. Maar je zijn steden. Ja, Curaçao heeft maar 1 stad, Willemstad. We zijn een eiland. We zijn geen groter land als Nederland. Bandebo is een wijk. Zeg. We zijn wel bang. Volgende vraag. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? 27. Weet je, fout. Kan niet. Fout. 27 of 26, man. Huh? 27 of 26. Ook fout. Alfabet, bro. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? Oh, hij heeft geen cijfers. Juist. Ja, man. Ik dacht het zijn letters, man. Dat was het, man. Dat was het. Dat waren die 2 vragen, man. Thanks, man. Geniet van je avond, man. Ja? Rustig. We staan hier weer met iemand. Je naam is? Howie Toesink. Hou Toesink, man. Hoe is het, man? Goed man, met jou? Kom net aan, zeg ik. Gaat goed, gaat lekker, man. Ai. Heb je er zin in? Ja, sowieso. Ik moet optreden vandaag, dus Sende. Oké, man. Ik heb 2 vragen voor jou. Ga kijken of je nog niet dronken bent. Ja, toch, ai. Nog niks gedronken? Ben je nog scherp? Klein beetje. Oké. Noem minstens 3 steden van Curaçao. De Curaçao heeft geen steden, toch? Boom. Oké. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? Bro, alfabet heeft letters, toch? Nee. Je gaat drinken, man. Je moet nog drinken, man. Dat was het, man. Thanks, man. Ja? Rustig, man. Sta je hier weer met? Jiwo Toesing, man. Oké, man. Hoe is het met je? Rustig, man. Ik ben wel lang, man. Ik moet op mijn tenen gaan staan. Gisteren. Oké, man. Ik ga kijken of je scherp. Heb je al gedronken? Jawel, man. Je hebt al gedronken? Wat heb je gedronken? Hennessy, man. Hennessy, lekker. Gewoon puur. Ja, puur gewoon. Puur Hennessy. Is goed, man. Noem 3 steden van Curaçao. 3 steden van Curaçao. Is maar 1, Willemstad. Weet je zeker? Curaçao heeft geen steden, broer. Waarom niet? Broer, Curaçao heeft stenen, geen steden. Is goed, man. Volgende is... Je kent de alfabet, toch? Ja? Hoeveel cijfers heeft de alfabet? Kan niet, broer. Alfabet heeft geen cijfers, broer. Dat heeft letters, kill. Jullie zijn scherpie, man. Ga maar. Je moet nog een beetje drinken, man. Je bent nog scherp. Rustig. Ik sta hier met... Kilate Tesla. Laat het reizen, man. Wat kom je hier doen, man? Ik kwam performen, optreden, man. Ja, man. Heb je er zin in? Sowieso, altijd. Ja? Welke andere artiest heb je ook zin om te zien? Donga. Sowieso Toesink. No puyasi. Ja, what's up. Heb je al gedronken? Nee, man. Nu ga ik, je weet toch, op die Annie een beetje lid worden. Oké, man. Ja, alfabet ken je toch? Alfabet. Ongeveer. Oké. Is makkelijk. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? 26. Fout. Hoezo? Het heeft geen cijfers. Oké. Je bent teruggekomen. Oké. Curaçao? Ken je toch, hè? Sowieso. Oké. Van Curaçao. Komt van Curaçao. Sterk. Noem 2 steden van Curaçao. Ja, Curaçao heeft niet echt steden, toch? Wat heeft hij dan? Noem eentje dan, wat is dit? Het heeft één stad eigenlijk, die heet Willemstad. Oké, en verder?
Ja. Bandenbouw. Nee, bandenbouw is niet echt een stad. Je hebt gewoon Punda, Otrabanda, dat is Willemstad. Oké. Je bent scherp, man. Je moet nog drinken, Dat was het, man. Thanks, man. Ja, rustig. Rustig. Ah, mensen, ik sta hier met Holy. Roly, man. Wat doe je hier, man? Voor wie ben je hier? Ik ben gewoon aan het chillen, man. Een paar vrouwen kijken toch. Je weet hoe we het doen toch? Je komt niet voor een artiest of zo? Nee, man. Dat doe ik niet, man. Nee? Oké, man. Ik kom voor de gezelligschap, man. Oké, hoeveel heb je al op? Wat is dat? Ik ben al thuis begonnen. Daarna ging ik naar café. En nu ben ik hier. Red Bull? Zoiets. Ja, toch? Wat zit erin naast die Red Bull? Henny. Een beetje klein beetje Henny. Je weet toch, morgen moeten we Bali. Ik ga mijn best weer doen. Maar ik kan het niet beloven, jongens. Ben je nog scherp? Nu? In mijn hoofd wel. Oké, man. Je kent dat alfabet, toch? Ongeveer. Ik kan het niet uitspreken, want ik stotter. Nee, geen stress. Een makkelijke vraag. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? Zo, is een moeilijke vraag nu. Ik ben aangeschoten, toch? Raad, man. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? 30 of zo? No, man. Minder. Nee, zie je, ik ben aangeschoten. Ik ken jullie niet, hè? Nog een gok. Wauw, weet je wat? Luister naar mij. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? Ik weet echt niet. Weet je wat? We gaan Harco bellen. Misschien weet hij het. Ik weet het niet, papa's. Cijfers, broer. Broer, Alfabet heeft geen cijfer. ik heb geen idee. Ik ben aangeschoten. Wat wil je dat ik doe? Moet ik gaan schrijven hier? Hey, Nee, jongen, oké, volgende weet je vraag. wat? Stop die camera, man. Laat me. Curaçao, je bent van Curaçao, toch? Ja, toch? Oké, hoeveel steden heeft Curaçao? Dat weet ik ook niet, man. Ik ben niet naar school geweest. Ik ben op de straat geboren, man. We hebben maar één stad. Willemstad. Zie je? Hij weet het van mij. Dank je wel. Nee, man, broer. Thanks, man. 100, man. Laat. Mooi. Ja, Ja? Ja? Lekker, man. Ja? Oké. Mensen, ik sta hier met... Victor. Met wie sta je? Met DJ Dulce V. Vandaag mag je. Goedenavond. WC. WC? Ja. Broer, er boven, man. Trap over. Zo, man. Moet je ook naar wc? Nee. Gaat goed nog? Heerlijk. Ja? Top. Je hebt nog niet gedronken? Nee, man. Ga ik zeker niet doen. Je kent de alfabet, toch? Zo ongeveer. Oké. Hoeveel cijfers heeft de alfabet dan? Het heeft geen cijfers. Nee, maar je moet nog meer gaan drinken, man. Oké. Cura. Ja? Oké. Hoeveel steden hebben wij? Noem maar twee steden van Cura. Is genoeg. Heeft Cura steden? Ik weet niet, man. De hoofdstad, dat is Willemstad. Dat is stad dus. Ja. En? Maar verder geen steden. Nee? Nee. Zeker. Zeker. Ik ben Panchi, man. Hoezo, man? Denk goed na. Wat doe je? Willemstad, je bent goed? Ja. Nee, man, ik fok je. Ja, toch? Alleen Willemstad, toch? Ik kan met jou, man. Dat was hem ook, man. Ik begin aan mezelf te twijfelen alles, hè, man. Daarom, jij thuis dat toch? Shout-out naar gebroeders Wolf. Like, abonneer. Zijn mijn niggas sinds klein. Ik hou van ze, ze zijn goed bezig. Lekker, man. Cameraman Sontje verdient ook even een shout-out. We houden ook van jou, man. Ja, toch? Zoenen? Sorry? Zoenen? Niet in beeld. Ai. Ja, mensen, dat was het weer. Het was gezellig. Ik heb een paar mensen geïnterviewd, gelachen, bekende gezichten tegengekomen. We gaan het hierbij laten. Vergeet niet te abonneren, liken en deel het. En alsjeblieft nogmaals, abonneer op ons kanaal. Steun ons gewoon. Dio hier, ik zie jullie later.